ladies and gentlemen. Are you ready? Let's get it on. Banana follow. Kijk eens zo, kom ik vertellen nog over een hectische situatie wat de man doorgegaan het kou. Ik is op het winkel toe om een pakje 2-minute noedels te gaan kopen. Maar ik is niet gretig om te gaan nie van why. En nou als ik winkel toe gaan, dan gaan de man die een episode wat 10 jaar is. Ik ga niet nog bij je praten, man. Worry zo. If I tell you, say I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby. No spills? Check. Gorgeous model? Check. No, different gorgeous model. Check. Dramatic, something's about to happen music?